dance and sing low. Nou, dit is Johannes Mountain Boys. En dit is Laura Terbeek en Hans Kelderhuis, Wopke van der Veen. En Hendrik Luurtsema. En ik ben Johanna. Ja, mooi. Dat is de best. Mooi dat Jim er bent in ieder geval. Jim bestaat nog niet zo heel lang, hè? Nee, kijk, Orlier. Ja. Vliegen hier op Noorderzon hier we eerst optreden. En sindsdien ben we wat actief op verschillende podia in het, voornamelijk in het noorden. Hij komt door Duitsland west, ben ik een mooi trip geven. Nou, zulke dingen hebben we wat bij. Darkness since you let me down.